Dert eertijd sigaretten smookt waren, pakken meesken nou hele tijd vaker de vape erbij. Een e-sigaret met een smaakje, dat heel tijd populairder wordt. Dat verneemt ook Hielko Skippers in zijn tabakszaak in Serhusterveen. De vape er echt in opkomt. Het is vooral met al die smaken. Dat is van tevoren die dingen. Ik moet dan vullen met vloeistof. Maar dat rent haast niet meer. Dat gebeurt. Zo populair dat de variët soms tijden ook oprekt. Iedereen zei, nee, ik ben 4 of 5 en een keer van die dingen. We hebben wel aardig voorraad, maar net als zij zakken. Dat is. De vape wordt vaak tussen trochbroekt en is onder jongeren dan ook botwollen. De meeste dingen ben door net roken. Dus dat had reek en dan had vuur erbij. En dit keer gewoon de boezen hellen. En dan zei ze van, nou, ik rook even een paar trekjes. Maar ook ouderen broeken de vape. En die proberen van het roken naar te komen via zijn ding. En dan, als ze op kantoor zitten, nou ja, ze zitten aan een sigaret. Dan hoeven ze net naar moeten daar. Loeken ze even een paar keer aan de vape. Nou, dan hadden we weer genoeg. En ze hebben weer echt van de nieuwe tabak te komen.